Yes, hallo. Es war der war ein sehr schöner Tag. Dunkel, zit in Regen. Würden von dir irgendwas viel was anderes nehmen, aber wir nehmen das Champ. Viele stehen viel zu neidig Regen und viele stehen erst zu viel. Das ist noch ein Leck, das wieder nicht erstellen kann. Da würde es vielleicht noch schlimmer bestellt sein. Aber der war wir haben diese Welt nicht schrecklich was Besonderes gemerkt. Wir haben was Broden gemerkt von Kausenfleisch. Und gestern wie meine Freundin hier, hadden we nog wat henna gebakt. We hadden niet aufgemerkt gemerkt en we prouden dat uit. Dat had zo eens fijn geschafft. Ik word een klein beetje nog een veranderd nou merken dat ik de heb met alle controle deed. Maar ganz goed dat had zeer fijn uitgekomen. So nu moet je een beetje van wat weten wat we dit werk weer geschafft hebben. Onze studie tomatoes, die fangen ons zeer te wassen. En die bleven zeer. En er zijn ook al meerdere bakkeljanen aan. Dus ons fehlt heute het waar. Dat regent, ik wil dat een beetje keil. Maar dat wordt nog komen. Want dus moet een beetje geduldig zijn. En dan de gurken daar nog plus even hekken. Deze werk, ik geloof van jou, morgen waar wel tjan stek. Een halve doos gurken plakken. Dat is nog maar een beetje zeer naadjes, maar die bleven zeer. En er zijn al wel kleinetjes aan. Dat kan je zijn, door Aslijnen. En er zijn een paar andere, zo. Ik laat dat wat al schijn smaken. En dat zal nog een duilgurken geven. Dus nog een, zo, moet zijn. Veel hebben al zeer gurken gegeten, zo. We hebben een beetje lood geworden gemerkt, maar ik laat dat wat er weer nog wat geven. Mijn vrienden ons te zeggen toe. Kijk maar, hier hebben we Kausenfleisch. Hier doen we dat eerst bakken. Op koel. En dan werden we dat in groepen dan. En dan werden we een beetje stew maken en broden maken. En de nächste wat we worden doen, de kool zijn nog heet. Het vlees hebben we al gebakt. Wow, de peperschoten, sippelen en bakkeljan hebben we al een beetje eiglips met olivenolie. Dan bakt dat alle top met alle even rein. Wow, we dat alle smaak bruin bakken. En ik leef maar dat heeft een beetje de smaak maar dat eet. En dan wou dat ook maakt dat vlees. En dan wou dat kerken. Riekt immer schijn wanneer ze staat een beetje bakken dat. Check hem al, dat chesnik hebben we ook. Alles hebben we dus fijn bruin gebakt. Nu wordt dat fijn haken en dan maken vlees. Oké, nu hebben we hier een schwabbet massa. Wordt het al een beetje van eigen een beetje fijn haken. En dan staat eruit te maken Kausenbroden. We worden ook met zoetig en alles top, die peperschoten. Want zoet je dus wat een klein zeggen dat. Voor zo'n mensen wordt dat kan verdrijven. En we gaan. Als alles smaakt fijn is dan. Zijn we uit voor een broden. En wie dat lijkt wordt het van ongeveer 1, 2 of 3 stunden zaag kerken. In feite hebben we ook wat gemerkt dat we zo'n hoort toffet vlees. Dat ze van der waar we dat zo lang kerken. Maar dat is wat week. Dat moet zo lang dat wat dieren. En nu gaat het groepen aan. We worden het kraakje met dezelfde kool nog. Als er nog heet, wordt vielleicht bij ons een beetje alleen. En nu is dat eruit te broeden. En daar hier dan het, zodat het maar groot een beetje buddelen dat. Dus groot een beetje simmeren. We worden met 1 stunde en dan vandoor weer. En we gaan hier nog wat frisse eetschatten, we worden nog wat van die maken. Dit veldje is krank. Ik weet niet wat ik ermee doen zal. Wanneer ik eens smeks weer, word ik dat een makaraalpeltje geven. Dan wordt het vielleicht wat beter worden. En we een beetje smaak verzalt. En wanneer er zout veel dat weet je wat, we worden dit te maken. Dat is een beetje een rinspulver. Beef bouillon. Waar we dat te maken en er staat zoutbrokken. Beet op eenmaal en dan we smaken. En weet je wat? We worden hier een beetje salsa soja. Een klein beetje sojasaus maken. Vielleicht van ongeveer een theelepel voor of zo. Je hebt dat ook nog een beetje schijnretje smaak. En weet je wat? We worden nog van ongeveer een lepel vol gedreiderd paddenzeil maken. Parsley. Dat smaakt ook allemaal iets voor schijn maken. Ik doe hier een beetje een proustek van alles een beetje proeven. Zodat een beetje even pulver waar je fresh uit hand dat we die nog beter zijn. Maar door krijg je staat.
Bloß von ungefähr. Ja, ganz der laatste dann die Edschatten dort noch machen. Wenn die würden verkehrt sein, wenn wir dass die Futzmark hatten. So, wir hatten dort 3 Stunden Saag gekehrt in der Weg, wo ich sein, dort erst nu sehr fein Weg. Und da wo wir uns hier noch ein paar feine Bultje Schnee abwurmen, cool, sind noch haben wir fein warm. Mussten ihr mal links allein, aber anyway, nu wollen wir abdaschen. Das ist mal ganz was anderes als wie was nu gewohnt sind. Ich wollte nicht für jeden schmecken, aber ich habe es all geschmeckt, das schmeckt sehr schön. So, check mal. Na ja, dann lege ich selber nicht rein zum Eten. Da habe ich ein bisschen mit geklaut. Ich glaube, das wird nichts. Das sind wirklich was. Ich habe die Proben auch und ich weiß, viele von Ihnen, die haben selbst Tüßkassen am Hof, aber hier ist das nicht möglich. So. Anyway, ich habe mich interessiert dort und nächstes Mal mal war was anderes proben. Okay, check mal. Hier haben wir Backen, du hast einen Opel, hier haben wir Sipplen. Und das ist John Hilbrand. Der merkt seine Hand von der Säure ist heigleicht. Der hat über nach eingesalten, die stoppt in alle Sorten, den Apfel, den Sipplen. Und was immer je glauben, schön schmecken. Check mal, hier haben wir noch, check mal, das hat der Mensch aus Singorden. Hier, holle, nu will ich noch was von dort nach stoppen. Und da ist mein Pollo Loco, habe ich danach eben, das nu 12 Stunden, habe ich den eingeperkelt. Mit das Pollo Loco. Und hier haben wir dann nu als Oefje, was wir lang nu gelürt haben. Nu wo wir door Oingen haben Kohl nemen, wo wir dort wagen met de kool smak wit zijn. Dat we veel water kijken. En daar waar we die heine hier neer hängen. En daar willen we zijn, dat wordt van der Scheinen umkassieren. Okay, nu haben wir uns auch hier Bern abgehangen. Da hängt der Buberste. Und da ist der Unterste. Oh ja, und da haben wir Wutter. Und nu, check mal. Nu wurde hier für eine Stunde oder 2, wie haben das nach Chemley getan, so muss sein, was da. Wollen die Leute noch was erwiesen? De hingen er later stillet. Check mal, hier haben wir Sipplen, Chesnick, und da haben wir Beikenstremels. Und da steht erst schon Stremels, haben Beikenstremels. Wir tun von der von alle Sorten irgendwann durchschneiden. Und da werden wir noch frische Edschacken, durchbruden. Ja, Randje, dat viel nu. Was lässt du schon? Sehr gut, sehr gut. Hier worden nu frische Edschacken geschnitten. En dan de schielen, sippelen en alles wat dergen onder. En ik wil wijzen, maar dat is worden alle broeden. Oké, nu is John Hilbrand hier uit met onze edschakken. We gaan een beetje oregano, een beetje olivenolie en zout en peper. Nu worden die half broden en dan wordt alles krans gemaakt. Woehoe! Dat hier zich zijn en rukt zich zijn, niet? Wat luistert aan? Good, all good. Oké, nu willen we zijn wat die. Kijk hem op. Ja. Frasche eetschakken. Kijk dat hier. Hoe ben ik wel zien wat anders zijn? Kijk hem naar dat taaksel. Ja, dit taaksel dat had nou op zijn aarde. Ja. En dat is al steinen oud, maar dat is zo. Dat zei fijne taaksel, dat kan je zijn, dat is alles graag geklapt. Oh ja, dat is graag de traag geklapt als dat veelt. Dat is wat de dokter besteld had. Oké, de eetschakken zijn nu half klaar. En nu deze bijten en seppelen en schielen en wat niet alles dat wat we hier nu maken. Wou dat eerst broden. Maar dat fijn goed en reich is. En we gaan nog even lopen, dat laatste beetje uit de kamer uit. Ai, dit zijn roodgele bijten, hij moet zinnige zijn. Dat is het, waar je smaak.
Nu kijk mal, door zijn onze koelen, door zijn zwoeta, met volgestoken, maar dat de wegen krak wordt het zo. We zetten de haan, die eerst al een beetje goor. De bovenste haan, die eerst blijf ik goor, zoals het zal. Maar wanneer onze eetzakken schon goor zijn, dan worden onze henna ook goor zijn. En dan hoor je de volgestapt van seppelen en apel en peperschoten. Ai, dat wordt van heel wat zeer schijne tacos geven. Nu heb ik een Hilbrand hier. Eetzakken en peperschoten en nu doen we nog een beetje cheese even. Nu check hem al. Oh, papa, hold die vast. Je trekt eens uit, ja. Hold die vast. Ja, ik word je even die Paidahora. Oh ja, Paidahora door van Sabinal. Ja. Wat lijst wat dit te brokken zijn? Ik weet niet, worden hingen die wat nog. Daar wordt niks te hingen die eruit komen. Du wordt van die aan weer een maand ter verder en aankopen. Ja, hungrig wat naar huis voor. Oder hungrig naar huis voeren, ja. Maar wanneer komt hij kan ook van dat. Ja, want die komt Paidahora en Japhora komt aan. Check hem mal dat. Hoi, Oké, we gaan hier nu een supervisor. Die wordt ons vandaag mal wijzen, waar we een vlees uitgenomen uit ons oven. Nu check hem mal. Met de hondje en alles, dat zit zo professional. Check hem mal dat. Wat lijst wel in? Perfect. Oké. Nu, we waren nog een beetje. Nu spiegelt den hier nog een beetje, weet je. Voordat je houdt die vast, krak zo. Nu wou den door neer en dan uitsnijden. Daar dan Jan grote groeten aan. Oké, dan kijk hem al. Dit zijn de gebakken henna. En hier heeft ons arbeider zeer schijne tortillasbrun gemerkt. Nu worden we thuis nemen, quesadillas merken en dan dit genaan. En daar willen we eten zo. Nu willen we afsluiten en dan kijken plus verstellen waarschijnlijk dat wat je smaakt dan. En wanneer niet, dan jij er hingen daaruit. De over een wal, daar heeft me actually aangenomen vandaag een beetje schaven. Maar kijk er maar wat. Ja, kijk maar wat we hier opsluiten. Haha! Ja, kijk maar hier. Nou ja. Oh ja. Mijn broer Obram, der is van der van krank neer, die valt zich niet naar schaffen. Nu heb ik deze ooit dat is John Hilbrand. En die vindt hier halfweg nach Gurken. Check hem mal door. Kijk er maar daar. Ai, dit zijn onze eerste Gurken die ik had. Ik moet eigenlijk de eerste een paar dagen hingen gebleven. Ja, ik had mijn vrouw versproken. De eerste Gurken die was mijn vrouw. Had ik versproken aan de Schwiermame. Eerst als de Schwiermame een der twee nieuwe frische Gurken had, dan moest de ganze Familie taub gekriegt en dan schmackten sie alle taub. Oh ja! Yes, en check mal hier. Du hast noch eine so. Ja, du hast anscheinend nicht. Ja. Aber check mal da. Du hast noch eine ganz ungen mit einer Fähne. Jee. Ja, und dort wird meine Frau von dir sehr schaftig mehr. Perfekt. Das ist ein bisschen besser als wenn mein Bruder hier schaffen hat. Der war schafft. Der artigste schrecklich ist mein Bruder Obram. Maar ik heb dat veel gekost. We hebben vandaag een gouden unkas hier gehad. Yes, wir haben von der sehr schönen Unkas. En ons heeft het hier schijn gewoond. En wanneer hij naar helemaal wat met Eva krijgen, dan waren we nog maar helemaal in een gouden unkas. En dan waren we zijn wem dat alle post hier aan te komen. Dan zijn we ons een unkas schmaakt. Maar ik wil hier niet nog meer wijzen wat Eva hier had. Kijk maar hier. Nu wil ik maar hier gaan. Oh, check mal hier. Hier haben wir. Dort sind Blackberries. Die sind noch nicht recht zum Pleiten. Die machen schwarz worden. Das heißt eigentlich nicht. Aber das hat rein. Oh, die machen rein. Check mal dort wingen. Kijk maar hier. Ja, da. Und dann dort wingen. Ja, die work more in alle Platten. Die kaut wel ein. Kijk maar hier. Yes. Dort ja something. Ja, oh ja, dann wollen wir like sehr fan per Bar.